In mijn geweldige kriesnummer heb ik het vanzelfs over een warme winter en december onder het strand. Jou mij maar een warme winter in december op het strand. En daarom ben ik nou in Malaga met de family. Lekker kries vieren en Jim gaan je het met me mooi. We rennen nu op het treinstation en we zullen in de stad in. Malaga is de 5e grootste stad van Spanje en ligt in Andalusië. En zoals je kent is het in de winter prachtig mooi waar. En nou, ik weet niet wat we hier precies doen zullen, maar ik denk wat toeristische dingen. Dus je komt mooi, gezellig, mooi. It's the most wonderful time of the year. Ik zit nou lekker heerlijk in de zinnen. Mooie versnapering. Nou, genieten. Ja. We rennen nu bij de kathedraal van Malaga. Deze is gebouwd op een oude moskee. En het ongeveer 200 jaar dwarren van het Arabië. En hij is heel mooi. We gaan nu op deze coole hop-on bus. We wachten nu op de hop-on bus. Het wordt heel erg lang. Dus is het tijd om een ratslag te doen. Nou, daar zitten we dan. Zo in de hop-on. Inmiddels ben we van de hop-on bus af en rennen we nu over de boulevard van Malaga. Over, ja, langs wat leuke kraampjes, marktjes, dingetjes. En wat vinden we ervan, man? Ja, ik vind het een hele leuke stad. Ik vind het een leuke stad. En de muziek is prachtig. Volgens mij gebeurt er hier in het iets heel spannends. Jongens zo'n donsje binnen. Jongens, onder door zien. Dance battle. Inmiddels ben we Peru verder en we hebben neergezeten in een restaurantje. A few moments later. We zijn correct een soort van op stap west en ook met een beetje draven van de trein. Maar het is hier wel heel mooi. We hebben de trein hellen. We hebben het trouwens helemaal. We hebben het trouwens binnen. Ik ben ook nog wel eens nog eens. Yay.